We hebben in 5 jaar tijd samen 16 video's gemaakt. Bij elkaar meer dan 35 miljoen views. En ontelbaar veel reacties. Wat heb ik me stuk gelachen? Video's met Guy zijn zo leuk en grappig. Nooit zo hard gelachen als bij de video's met Guy. Dit is echt één van de leukste video's. Wat een legendarische video. Maar vooral één reactie kwam de afgelopen jaren elke dag terug. Waarom zijn er niet veel meer... Hoe kennen jullie elkaar? Hoe is het eigenlijk nu met hem? Komen er meer video's met Guy? Allemaal vragen die ik in deze video ga beantwoorden. Wat zei die? Gary! Hahaha! Ik wil op mijn hoofd en ik spijt en ervan. Allemaal dingen voor mij! Zo, af, Kees! Oké, hé! Kast! Hé! Hey, Guy, dit is het laatste filmpje wat wij samen gaan maken. Ja? Wat vind je daarvan? Jammer. Ja. Waarom vind je dat jammer? Omdat het leuk was. Ja. Dat kan ik goed begrijpen. Ja. Dat was inderdaad ook zo. Maar hoe gaat het met je? Waar ben je allemaal mee bezig? Goed. En ik ben bezig met stomme school. Ja. Is jouw juf niet gewoon een beetje sexy? Yeah, boy. Ze is 68. Je hebt gisteren een eigen doelpunt gemaakt, hoor ik. Nee, ik heb het winnende doelpunt gemaakt. Hey, high five. Ah, lekker voor je. Gast, ik ben aan het rijden. Hey, hoe kennen we elkaar eigenlijk? Ik word papa. Juist. En weet je wat grappig is? Dat je ook echt op papa hoor. Dat is toch grappig? Ja. Oké, om te begrijpen hoe Guy en ik elkaar eigenlijk kennen, moeten we terug naar 12 mei 2018. Ik word papa. De echte diehards kennen hem nog. Ik word papa. Een tune die gaat over dat ik papa word als ik 30 ben. Je hebt gelijk, ik beken. Ik word papa als ik 30 ben. In die clip krioelde het van de kids. Maar als je goed kijkt, dan zie je ergens in de achtergrond, ja, even goed opletten, de one and only legend Guy. Guy was die dag samen met zijn twee broers en zijn ouders natuurlijk door mijn producer opgetrommeld om te komen figureren in een videoclip. Oké. Fast forward, een jaar later. Help! Ik had mijn producer verteld dat ik voor een serie op mijn kanaal terug wilde naar de basisschool, naar een zwemles, naar een kinderfeestje of naar een voetbaltraining. Waarop mijn producer zei, hey, ken jij die drie jochies nog uit de Ik Word Papa clip? Ik denk dat het leuk is als zij jou op sleeptouw nemen. Waarop ik zei, ja hoor, is goed. En zo belandde ik in 4 dagen terror. En de kijkers vonden het geweldig. Mensen vonden de combi Calvijn en Kids blijkbaar fantastisch. Dat was duidelijk. De maanden daarna maakte ik alleen maar video's die heel veel geld, tijd en energie kosten. Dit is goud. En nadat ik tijdens een 24 uur durende livestream binnen 1 dag bijna 100.000 abonnees had gehaald, was ik gesloopt. Ik was helemaal kapot. Ik wilde alleen nog maar video's maken die me niet al te veel energie kosten. En toen herinnerde ik me ineens hoe grappig dat ene jochie was uit die Terug naar Toen-serie. Wij laten het totaal rennen. Bij mij doet het pas bij. Hoezo? Jij mag even naar je hok komen. Ik pakte pen en papier en bedacht een titel. Dit moest wel een banger worden. Ik checkte dat kleine jochie uit de ene serie, schreef een script, ik regelde een cameraman. En voor ik het wist, was het tijd voor de opnames. En die opnames waren een ramp. Nee, ik meen het. Het was verschrikkelijk. Dit is jouw speeltuin vandaag. Jij bent de baas, hè? Weet je wat je dan zegt? Als je binnenkomt, zeg je goedemorgen allemaal. Daar gaat hij. Oh. Omdat zijn broers er niet bij waren en omdat er een cameraman met zo'n camera op zijn neus stond, klapte Guy helemaal dicht. Hij zei geen woord meer. Dat grappige jochie uit al die andere video's, die was ver te zoeken. Dus na een tijdje balen besloot ik de opnames te cancelen. Ik vertelde de cameraman dat hij naar huis mocht. Ik zette Guy in de auto en ik bracht hem terug naar huis. Ik had mijn eigen vlogcamera nog in de auto liggen. Dus ik dacht, ja, weet je, ik zet hem maar gewoon op het dashboard. Ik film gewoon iets. Misschien gebeurt er nog wat leuks. Nou,
Ik kan je vertellen, we waren de parkeergarage nog niet uit. Of, nou ja, kijk zelf maar. Guy, hoe vind je zelf dat het gaat? Dat vind ik heel... Al snel werd duidelijk dat ik niet al te veel toeters en bellen moest bedenken. Geen cameraman, geen script, maar dat ik Guy vooral gewoon lekker Guy moest laten zijn. Ik wil het. Ik heb een hiccup. Het was duidelijk, mensen vonden Guy geweldig. En ze wilden alleen maar meer. Hey, van alles wat we samen gedaan hebben, wat vond je het allerleukst? Alles. Er is niet één ding wat je het leukste vond? Nee, alles. Niet de clip met Rico Verhoeven? Of ja. Koekje met je moeder? Alles. Of de gevangenis? Alles. Alles? Echt alles, alles. Nice. Nou, daar ben ik blij mee. Behalve dat mijn benen gebroken was. Toen je hondje vooruit ging trekken, wat was het ook alweer? Wow! Mafkees. Mafkees. Debiel. Ezel. Lijpo. Hey, weet je hoeveel video's we gemaakt hebben in totaal? 500. Nee, iets minder dan 500 hadden we gemaakt. 18? Nee, nog iets minder. 300? Ik weet niet meer precies hoeveel, maar iets van 20 of zo. Echt? Die 300 hoor. Maar dan had ik bijna elke dag bij jou thuis moeten zijn. Elke dag? Even denken. 40 weken. Nee, 52. Nee, 40 weken is een jaar. Nee, 52, mafkees. Dan is mijn juf dom. Nee. Oh nee, wat? 260 weken. 260 weken, dan 400. 520 weken. 520 dagen. Eigenlijk in theorie had je het dus gewoon goed. Ja. Hoeveel mensen hebben er naar die filmpjes gekeken? Weet ik niet. Maar maakt dat je heel veel uit hoeveel mensen er gekeken hebben? Nee, het gaat me meer om de gezelligheid. Ja, nee, maar die gezelligheid die blijft gewoon, hè? Ja. Gezelligheid kent geen tijd. Dat klopt. Je merkt het al, Guy is helemaal niet bezig met hoeveel mensen er kijken of hoeveel mensen er reageren. Hij wil gewoon vooral lol trappen en daarom maakten we het jaar daarna alleen nog maar meer lol. Mama heeft mij verteld dat jij maar één snoepje vandaag mag. Oeh. Je kan niet lezen, maar dat maakt niet uit. Ja, dan lees ik niks. Hey! Au! Hey, maf Kees. Van uien moet je huilen. Ja, dat klopt. Gaan we... Huilen. Rustig met mijn telefoon. Hey, maf Kees. Wil je zo mijn telefoon naar beneden? Ja, wat moet je? Ik was een beetje vereerd dat jij mij ging bellen. Ja, hij is dik. Nee hoor, je moet geld betalen, hoor. Nee, dat hoeft niet. Nee, je moet geld betalen. Mensen vonden Guy nog steeds geweldig. Ze wilden meer. Nog meer Guy. Het liefst elke week. En ja, wat doe je als mensen meer willen? Dan geef je het ze. Niet. Nee. Jongens, we hebben het hier over een kind van 5, oké? Okay? Op die leeftijd moet je voetballen, trampoline springen, dingen slopen. Ik wilde niks forceren. En dus besloot ik om telkens een half jaar te wachten. En als ik dan na een half jaar een leuk idee had, dan legde ik dat voor aan de directeur Guy. En dan mocht hij beslissen of hij er wel of geen zin in had. Nou, na een half jaar... Nog geen idee. Na 10 maanden had ik eigenlijk nog steeds geen nieuw idee. Maar na een jaar had ik me toch een idee, jongens. Pol. Pakken. 6 maanden later, nog een idee. Heb jij de telefoon? Ja, dat was vergeten. Dat was alles in één keer meenemen, hè? Oké. Nog een jaar later. Wat is jouw naam? Guy. Nee, dat is niet je echte naam. Dat hoor je niet te zeggen. Bedenk mijn naam. Delphine. Hey! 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 Daar heb ik er 2 van. Er zijn net 2 boeken hier geweest. Dan mogen jullie door. Mijn excuses. Werkste. En uiteindelijk als klap op de vuurpijl. Een jaar later kwam deze. En nu zijn we hier. De laatste video met Guy op mijn kanaal.
En jij bent toch heel slecht in Fortnite? Nee. Laatst belde je me huilend op. Kelvin, ik ben zo slecht in Fortnite. Nee! Kelvin, jij bent zo goed. Ik heb geen eens een vriend als Fortnite. Oh nee. Dus dat kan helemaal niet. Je grapje is mislukt. En wat vind je ervan dat wij geen filmpjes meer gaan maken? Die vraag had je net ook al gesteld. Ja, dat klopt. En toen zei ik al jammer. Ja, maar ik vond het antwoord niet bevredigend genoeg. Jammer. Dat is hetzelfde antwoord. Ja. Maar je weet het. We hebben één afspraak. Wat je ook wil. Of je nou iets zelf wil doen. Ja? Of als je wil dat ik de president van Nederland voor je bel. Ja? Of dat als je wil dat je eigen poffertjeskraam gaat beginnen. Ja? Als ik je hulp nodig heb, dan kom ik je helpen. Maar weet jij wat het is? Ja. Tenzij je mensen gaat vermoorden, dan ga ik je niet helpen. Oké, dan ga ik inbraken doen. Dan ga je me wel helpen. Nou, dan ga ik je niet helpen. Zo makkelijk is het. Hé, wat zou je nog tegen alle mensen willen zeggen? Kelvin is dom. Oké. Nou, dan is het nu denk ik wel tijd voor de meest gestelde vraag ooit. Namelijk, waarom zijn er en komen er niet nog veel meer video's met de legend Guy? Daarvoor heb ik 3 redenen. 1. Hoe vaker je iets doet, hoe minder speciaal het wordt. Kennen jullie die film Home Alone nog? Hoe geweldig was dat? Hallo. Toen kwam Home Alone 2. Nou, die hebben de meeste van jullie denk ik ook misschien wel gezien. En ja, toen kwamen Home Alone 3 en 4 en 5 en 6. Weet ik veel wat er nog allemaal gekomen is. Ik weet niet of jij ze gezien hebt, maar ik heb er geen actieve herinneringen aan, zeg maar. Wat ik probeer te zeggen is, ik probeer het niet uit te melken. Reden nummer 2. Het is cliché, maar het is wel waar. Stoppen op je hoogtepunt. Nu is alles nog leuk. Kijk, het internet kan een fantastische plek zijn, hè? Kijk maar naar al die reacties onder die video's. Maar het internet kan ook van het een op het andere moment minder aardig zijn. Ik heb wel eens nachtmerries gehad dat Guy online een lading stront over zich heen kreeg. Nou, dat was niet lekker wakker worden, kan ik je vertellen. En gelukkig was dat dan maar een droom. Maar stel dat zou ooit in het echt gebeuren, dan zou ik mezelf nooit vergeven. En daarom heb ik zoiets. Laten we gewoon stoppen nu dat het allemaal nog positief is en iedereen nog blij is. Tot slot de belangrijkste reden. Guy is een mens, jongens. Geen product. Hij heeft nog een heel leven voor zich. En hij gaat opgroeien als Guy. En niet als Guy van Calvijn of zo. Hij gaat zijn eigen identiteit verder ontwikkelen. Guy, spreid je vleugels, jongen. Ik hoop dat je deze video kijkt als je net zo oud bent als ik. En dan hoop ik dat je vindt dat we het best wel goed gedaan hebben samen. Proost. Afpakken. Kan ik jou ook uitzetten? Gewoon dat het klaar is, dat je even je mond houdt. Nee.